Het initiatief voor een nieuwe vlaggen wordt betocht in de kroeg door oud-Ljouwerter wethouder Marco Florijn en makelder Lammert Popma. Zij vonden dat nou de wermdealing een feit is, er ook een nieuwe vlaggen komen mast. Van de morgen wat te presenteren in het Stadhuis van Ljouwert. Burgemeester Tom Baas nam de vlag in ontvangst. Hij vindt het een mooi initiatief. Zou dit de vlag wezen kunnen van de nieuwe gemeente? Ja, daar ga ik natuurlijk niet over. Daar gaat de nieuwe gemeenteraad die in 2014 gekozen gaat worden, die beslist daarover. Dus het zou wel heel baldadig zijn voor mij om daarop vooruit te lopen. Maar als persoon zeg ik van, ik denk dat het heel goed is wanneer een nieuwe gemeente, die toch in dit geval Leeuwarden beduidend wordt uitgebreid, gaat starten met een nieuwe vlag waarin de hele bevolking, het hele gebied zich kan herkennen. Dus ik juich dat van harte toe. Nou, is die mooi, hè? Rinkwegende Sleeswijk is ook een van de betenkens van de nieuwe vlaggen. Hij zwaarder voor een vlaggen, maar historische ingrediënten. En het idee is dat je in die vlag niet alleen maar Leeuwarden ziet als de grote partij die een kleinere partij ontvangt. Nee, op gelijkwaardige basis hebben we gestreefd naar een vlag die ook voor de inwoners van het nieuwe stuk herkend kan worden als een vlag van ons.